klopt. Wij hebben hier op Aruba eigenlijk de eerste elektrische vlucht in de Caribbean uitgevoerd. En daar mocht de minister van Transport van Aruba ook meevliegen. En dat was eigenlijk een historisch moment. Want daarmee laten we zien dat elektrische vliegtuigen niet iets van de verre toekomst zijn. Maar ze zijn gewoon hier en nu en het werkt. De enige uitdaging is natuurlijk om er grotere en efficiëntere vliegtuigen van te maken waarmee je ook de passagiers tussen de eilanden kan gaan laten vliegen. Maar het goede nieuws is, wij hebben met de eilanden hier in de Caribbean, zowel bovenwinds als benedenwinds, hebben we een unieke situatie. We hebben ongelooflijk veel potentieel op het gebied van renewable energy. Ja. Nou, we hebben eilanden die relatief dicht bij elkaar liggen, dus de vliegtuigen hoeven niet honderden kilometers te vliegen. Dus de range is klein en dat maakt dat het al voor de eerste generatie vliegtuigen elektrisch misschien wel goed te vliegen is. We hebben een markt, want er zijn heel veel mensen die heen en weer willen. En we hebben eigenlijk een coalitie van 6 airports, 6 eilanden met de lokale overheden en de nationale overheid die hiernaar wil kijken en actief aan wil gaan werken. Dus